als de paarden de laatste rechte lijn inkomen. Op de derde plaats Fabulous wel. En zo zijn we dan in die rechte lijn en is het aan de kop nog altijd Everglide Rapida. Everglide Rapida gaat met een grote voorsprong de koers winnen. Op de tweede plaats is het Von Pompon. Daarachter volgt dan Fabulous wel, gevolgd door Albert H. en de rest. Michel, gefeliciteerd. Het zijn heel imponerend uit, maar het was ook een beetje te pittig, denk ik. Ja, hij verbaast mij ook. Hij was de laatste keer op Emmeloord was hij ook al zo pittig. Maar ja, dat was even een kortere afstand. Dus het verbaasde mij dat hij zo goed doorliep tot de streep. Ja, het was heel sterk. Hij maakte het gewoon heel goed af in mijn ogen. En de rest had het ook wel gehad als je het zo hard doorrijdt. Ja, zeker. Hij reageerde super op de trekkleppen. Ja, en super. Acht starts. Acht keer bij de eerste twee. Beter kan niet. Nee, vind jij maar zo'n paard. Hè? Precies, je mag voorrijden. Gefeliciteerd. Michel Brouwer en FNV Rapida. Start gevallen. Paarden zijn gestart en het is na de start Von Pompon die de neus in het centrum vooruitsteekt. Heeft een halve lengte voorsprong genomen. Aan de binnenkant ligt Everglide Rapida. Paarden gaan de bocht in en dan worden de posities gekozen. Everglide Rapida heeft pole position nu voor Von Pompon. Daarachter op de derde plaats dan de nummer 5 en dat is Diamond Twix. Zo zijn we aan de overzijde van de baan. En achter Diamond Twix volgt aan de buitenkant dan niemand minder dan Fabulous Well. Halverwege de rechterlijn aan de overzijde. Achter Fabulous Well is het op dit ogenblik Albert H. En die wordt gevolgd door Rosa de Lest. En aan de start van het veld hebben we op dit ogenblik dan Calypso Bravado. En aan de start van het veld, als de paarden de bocht doorkomen, is het Arvid Boko. De leider die heeft inmiddels een aantal lengte voorsprong genomen. Everglide Rapida met Misha Brouwer brengt het veld de rechte lijn voor de tribune in. Everglide Rapida met 5 lengte voorsprong op Von Pompon. 3 lengte daarachter volgt dan Diamond Twix. Die wordt gevolgd door Fabulous Well. Daarachter aan de binnenzijde dan Albert H. En zo gaan we dan weer de Jong-Holland-bocht in. Arvid Boko en Calypso Bravado strijden om de laatste plaats. De deelnemers aan de overkant van de baan. En nog altijd die grote voorsprong voor Everglide Rapida. Een lengte of 6-7 is het op dit ogenblik. Von Pompon tweede. En 3 lengte daarachter volgt op de derde plaats dan de nummer 5. En dat is Diamond Twix. Zo zijn de paarden alweer gevorderd tot de reguliersbocht. Verder weg in het veld dan Albert H. met Rosa de Lest. Daarachter dan Arvid Boko en Calypso Bravado. De leider is halverwege de reguliersbocht. Nog altijd Everglide Rapida. De voorsprong is gereduceerd nu tot 4,5 lengte. Von Pompon komt toch wat dichterbij. En op een vierde lengte daarachter is het op dit ogenblik dan John Dekker met zijn Diamond Twix. Als de paarden nu de laatste ronde ingaan. Achter Diamond Twix volgt Albert H. met Rosa de Lest. Dan Arvid Boko en Calypso Bravado. De paarden zijn in de Jong-Holland-bocht en gaan op weg naar de overzijde van de baan. De voorsprong voor Everglide Rapida wordt meer en meer teniet gedaan. Door een opkomende Von Pompon die nu gevorderd is op 2 lengte van de leider. 3 lengte daarachter ligt in derde positie. Op dit ogenblik dan Fabulous Well. Zo zijn ze halverwege de rechte lijn aan de overzijde. Daarachter is het dan Albert H. die een plaats goed maakt. En de deelnemers gaan er nu de laatste bocht in. Met Everglide Rapida die nog altijd leidt. De voorsprong is niet meer zo groot dan als 2 ronden daarvoor. Maar nog altijd wel comfortabel hoor. Het is nog altijd 3 en het wordt zelfs weer 4 lengte voorsprong op Von Pompon. Als de paarden de laatste rechte lijn inkomen. Op de derde plaats Fabulous Well. En zo zijn we dan in die rechte lijn. En is het aan de kop nog altijd Everglide Rapida. Everglide Rapida gaat met een grote voorsprong de koers winnen. Op de tweede plaats is het Von Pompon. Daarachter volgt dan Fabulous Well. Gevolgd door Albert H. en de rest.